Hoi mijn boer, het is niet om Adriaan, kom hier. Is mijn maat hier? Ja, waar is die toon als een snotratse kind? Mami, wat is het? Zij! Ga eens tot zij! Ze is kak in je boek gestaan, zij! Ga maak schoonheid kak! No! Mami, moet me niet embarrassen voor mijn collega's met die werken, mami. Zij, nou als ik embarrass voor jou, zij embarrass jezelf! Want ik kak in die kooi! Kom samen met zij! Kom zij! Mijn vriend. Als is het dankje, mijn vriend. Wat is het dankje? Oei, nee man, kijk aan die kooi. Bo, sinds het jong voor mij is, laat maar net uitmaken, mijn bo. Nee man, ik is niet bij die mannen. Nee man, ik is niet bij die mannen, man. Nee man. Ik is niet bij die mannen, man. Zo kan je ons gaan het een beetje in. Ons gaan. B.I.Happy. Wacht. Kijk eens, ons pakt een beetje kun, man. Ons gaan. Volgens mij hangt met die game. Hij is wel zo'n monster. Nee man, Hoe lijkt die jong? Hij is niet lak. Hij was hier niet aan hier. Wat is dat net te zeggen, mijn boot? Hij was hier. Hij boos in die haren niet, boos in die tanden niet. Hij doet... Nee, je mond, je praat erbij, je laat ik je afkoelen. Rij mij baby. Ja. Ik zag van Kate was hier, man. Mijn boy, ik zie me nou zitten pizza voor je lekker. Hoi, mijn boy, voorstaan mijn klas. Moet niet mossie. Relax, man. Laat ik iets verwijzen gaan. Ik kan iets vragen. Moet niet mossie. Maar is ik het William? Nou, wat van hem? Haast aan, hij zoekt voor jou. Hij smaakt voor jou. Zei jij wel? Nee man, hij klank weird. Zij klank ook weird. Mijn boer! Hij kan zeggen dat hij zijn mal hier. Bro, wat maakt zij, man? Zij wil je hier. Ja, ze bro, wat maakt Zij wil je niet hier. Zij wil je niet hier. Die man lijkt dingen moes, man, joh.